Ja, goeiemiddag. Ja, nou begreep ik dat deze gearworking bij het popcore voor hem de eerste keer is. En deze week, ja, die leier eigenlijk al een skotje, begreep ik ook net. Ja, die leier al heel lang. Maar door al die omstandigheden en door corona dat steeds uitsteld. En nu wordt het een crisisconcert en dat is gewoon wel heel erg mooi. Want je moet nou ja, voor de corona, we zijn inmiddels al een aantal jaren hebben we wel contacten gewoon. Ja. En dan had iedereen zijn eigen programma wat je per jaar doet. En dan moet het kret even inpassen. Ja. Want na je week even zien. Ja, dan dan is de 14 een concert together, een bijzonder concert. Zou je hem te aankondigen? Ja, klopt. Wat is er bijzonder? Wat is er bijzonder? Nou, sowieso is Christ natuurlijk bijzonder. De muziek, jongen apart songs, popsongs. Maar ook bijvoorbeeld Oh Holy Night. En hele grote teksten. Die ken je broeken van Christ. Uit popsongs. Als je goed luistert, dan zit er altijd wel een boodschap in. En goed, en dat doen wij met muziek. Ja. Mij een hele grote nummers. Ja. En dat is ik samen zang. En die door ik te jaren met hun enkele nummers. Dus dat is wel heel speciaal. En ik doe we bij Sander Man dan op het podium zitten. Oh, dat is een hele grote club. Ja, mijn man daarheen, ja. Dat is de brassband. Want ja, de brassband is ongeveer 30. Ja. En het popkoor is ongeveer 40. Oké. Ja. Ja. Hey, Westerzwerg. Nou ja, de naam zei het al een beetje. Maar dat zijn twee samen... ja. Dat is... ontstaan uit Juliana Kalmenzwerg en Harmonia uit de Westerijn. Oké. En we hier samenwerken en toen ben we officieel fuseerd. En we ben gewoon in een korps. Je bent ook in een korps? Van beide dwarpen. Ja, en in beide namen zit ik in beide projectnamen zit in de namen van het korps. Hey, wie dat noodzakelijk om te fuseren? Hier niet hem net meer genoeg geleden? Of wie dat... Klopt. Ja. Beiden zitten we op een gegeven moment iets van 40, 50 man en dan kun je net meer... Nee. Maar ook koersen haast mij van. Nee. Dus en dan te jaren hier we weer een mooie ploeg. En dat we even uitproberen. Maar dat is heel mooi slagen. Ja, want hebben je een soort leden? Nou, de ploeg bestaat uit, wat zei het? Ja, ik weet het net precies. Stel 25 of zo op dit moment. En echt jonge leden? Echt jonge leden, ja. Okay. En een jeugdgroep hebben. Oké, dat is wel mooi. Ja. En dan ben ik nog meestal die animo om mij te doen in de brassband? Ja, soms maar willen we hulp vragen. Bijvoorbeeld voor slagwerk. Maar we zijn wel bijna voltalig. Maar daar kennen we wel bij, begrijp ik wel. Daar kennen we wel een paar bij, ja, klopt. Ja. Want staat er ook hier, treden je vaak op? We hebben vooral deze maand natuurlijk erop. Ja. Maar we doen ook concoursen mee. Nederlandse Brassband, kampioenschappen, speakerfestival. Van de gemeente natuurlijk, het federatiefestival. Ja. En ze zijn er altijd toch het hele jaar optredens, kerkelijk en zo. Ja, maar Nederlands kampioenschap, zei je dat? Ja, bij die? Ja, bij mij die. Oké, hoe ging dat? Nou, deze keer winnen we samen. Oké, van de Alve. Oké. Ja, we winnen een paar keer treden, maar het is net helemaal slagen als zouden we wonen. Ik het samen zeggen. Ja. En dat is het, maar dat maakt het niks uit. We gaan mooi verder en we zijn heel mooi bezig met z'n allen. Ja, nou treden je 14 december op, zei je nog al. Is dat één concert of jou je meerdere Christconcerten? Nee, dat is één Christconcert. Ja. En Westerzwerg, die docht dan met de Christnacht sinds mei in Twisterheide. En het popkoor, die gaat dan bijvoorbeeld... van de week denk ik nog, die docht in Dokkenmei, die had ik al die verschillende optredens. Ja, maar mijn hebben we één keer. En dat is dan Nijweke Vrede. Ja. En waar is het precies? Het is in de verbindingstjerk hier in de Westerijn. Ja. En meesten kennen de kaarten verkeepje, of hoe moet dat? Het is bijna een hele grote kaarten voor het voorverkeer. Okay. En er zijn nog eens 24 kaarten. Dus we hadden nog een kaartje, die maakt er snel bij wezen. Ja. Hoeveel mensen komen de bergen? Ongeveer 200. Oké, dus dan ben je al dik 1200 kaarten. Ja, klopt. Ja. Oké, en wat kost je de kaarten? Die kost een tientje en er zit dan een consumptie bij in. En voor Ben is het €4. Oké, dus en het is wat heerlijke zin, neem ik aan? Of?
Nee, per persoon 10 Ja, maar euro. het concert moet ik zeggen. Ja, die dat maar is toch aparte ook prijzen, wel voor iedereen het kan heel erheen. gezin. Ja. Oké. Hey, en nou goed, dit is dan één keer het optreden. Hem nou al zoiets van, ja, die wens leidt al heel lang. Gaat dit verder straks of net gezamenlijk optredens? Of hoe? Ik heb geen idee. Nee. Misschien maakt je er wel een traditie van, één keer in de Savalier of zo. Ik heb geen idee. Dat, Nee. maar wel je maar zien. Ja, dat is even een afwachting. Ja, klopt. Nou, Ria, ik zou zeggen, een soort succes. En nou ja, meestal het jet. Er zijn nog 24 kaarten te kijken. Dus als wat willen, dan daarachterom. En het keer via de site of zo. Hoe komen meestal door? Bij de chat, Ja, er staat een 06-nummer. Ja, ergens bij. Dat weet ik natuurlijk net uit te halen. Nee. Maar of de leden van het popkoor of van de braasband kun je vregen. Ja. En dan komt het altijd door. Ja, en je kan ik altijd nog even op uw site zien, maar dat zit ik in de agenda van mij. Ja, zo is het. 14 december, Christconcert in Jelwachten. verbinding Tjern, Jelwachten. Ja, Ria, bedankt. dat is het.